ik heb gevonden in Schillaard, of Skillaard zoals het vroeger heette, is een kerktoren wat is blijven staan, waarvan de kerk zelf is afgebroken. En daar hangt een heel verhaal aan vast. Maar waarom ik er naartoe ga is omdat er 8 oorlogsgraven liggen van een groep piloten uit Engeland die daar zijn neergestort. En daar wil ik wat meer over weten. Documenteren wat er gebeurd is. Ik ben gewoon nieuwsgierig en we gaan er eens even kijken. Ik ben benieuwd waar ik terecht kom. Schillaard. Ik ben wel benieuwd naar die plek. Ik heb het een en ander op internet gevonden. Interessant om daar eens terecht te komen. Een nieuwe weg aan het leggen, zeg je. Ik ken dit gedeelte goed omdat ik voorheen, toen ik in de buurt van Leeuwarden werkte, deze weg dagelijks reed. Maar er is goed onderhoud aan het doen aan de wegen, zeg hier. Het ligt prachtig gelegen in Friesland. Nou, dat is duidelijk een watermolen, waarmee ze dus honderden jaren geleden stukken land droog hielden. Je ziet dat hij op een beetje verhoging staat en dat het land zelf wat lager ligt. Maar ja, hier werd zeg maar het water opgepompt en over de dijk heen gegooid. Ik weet niet of je het goed kan zien op de GoPro, maar een prachtig aangezicht van een Fries dorpje waar je dus de kerktoren hoog boven de huizen uit ziet steken. Ja, ik blijf het een bijzonder, je komt ze overal tegen natuurlijk in Nederland. Maar op een of andere manier vind ik ze in Friesland toch weer net even anders. Je komt even wat oudere gebouwen tegen dan bijvoorbeeld in Noord-Holland over het algemeen. Hè? Ik ben Hallagrim, zoon van Egisgar. Du bist Redbart, zoon van Oud-Gilles Koning. Du bist mijn stalker. Ja, wat je in dit soort gebieden tegenkomt zijn eigenlijk alleen maar de grote boerderijen. Er is niet heel veel bewoning hier. En we gaan eventjes opzij, want deze lijkt wel sterker dan mij. Deze... Dus daar breng ik weinig tegen in. Komt er nou nog een? Oké, mag ik pakken? Oké, meid, dankjewel. Een soort verlennen, mijn vriend en lief. En sta er gewoon in mijn gaskie van mijn lief. Prachtig weer vandaag buiten, 21 graden. Sjoor ik helemaal steen. Ik viel zijn hand op mijn schouder.
West-Friesland. En daar zie je dus ook weer een torentje. Het verhaal van koning Redbaard. Interessant te kijken. Onhelsen hier Ja, dan ben je te kijken. Onhelsen hier terug, ja. Nou, hier zie je dus duidelijk een soort kerktorentje wat hier nog staat in Hinnaert. En kijk wat een prachtig beeld dat geeft. Er wordt al melding gemaakt in 1175. In dat jaar wordt er al geschreven over dit dorp Hinnaert. En je ziet duidelijk dat het hier afloopt. En dat we hier ook op een terp staan. Het is hier geen ingang. Prachtig. Kijk, dat zijn kloostermoppen waar die kerk op toren opgebouwd is. En de rest is dus van hout. Hier stond dan voorheen natuurlijk de kerk zelf, lijkt wel. Hier vind je nog een paar ontzettende oude graven. Even kijken of het nog wat vertelt. ...1655 is het graf. Bijzonder. Hier 1585. Bijzonder om hier te lopen. Kijk. Tot 1970 werd deze kerktoren voor een symbolisch bedrag van 1 gulden nog met de hand geluid. Pak dat straatje terug daar zo. Een bijzonder dorpje is dit. 47 inwoners. En in de middeleeuwen waren dat er ongeveer 120. Heel bijzonder, dit dorpje. Ja, ik heb daar toch wel wat mee. Als ik op dat soort plekken even stop en gewoon mijn gedachten, mijn fantasieën laat gaan hoe het vroeger daar geweest moet zijn.
Vind ik prachtig om eventjes zo te zien. En daar heb ik absoluut wat mee. Maar we gaan naar de volgende plek die ik heel bijzonder vind. Deze kwam ik tegen en eerlijk gezegd ben ik al een keer geweest in dit dorpje, omdat ik er een keuken verkocht heb. En in een van die huizen heb ingemeten. Maar toen had ik niet zoveel oog voor het kerkje zelf. Ik heb er wel naar gekeken. Maar ja, dan ben je met je werk bezig. En ik heb toen altijd gezegd van ik hoop dat ik het dorpje nog eens tegenkom. Want ik wist niet meer uit mijn hoofd waar het was. Maar ik rijd er nu toevallig langs en ik herkende een gedeelte van de weg toen ik erheen reed van hé, dit komt me bekend voor. Dus zodoende. Nou, hier komen we dus bijna op de plek aan waar we moeten zijn. En even kijken wat hij aangeeft. Nog 1,6 kilometer. En wat ik nou zo bijzonder vond, is dat je dus vanaf de weg helemaal niet kan zien bijna dat het er staat. Het is gewoon één kerktoren waar nog wat graven omheen liggen. Net als waar we eigenlijk net terecht kwamen. Maar dan veel groter. En ja, het is een... nou, ik ga er zo meteen meer over vertellen. We zijn er bijna. En ik laat dit nu even aanstaan. Omdat ik... even kijken hoor. Hij zegt nog 1 minuut. Ik kan het dus vanaf de weg eigenlijk niet echt goed herkennen. En dat is wat ik... Skillard. Nou, daar is het, Skillard. Jawel, je ziet hem wel. Kijk, die toren die daar bovenuit steekt. Wat grappig. Er staat gewoon 1 toren. Ja, laten we eerlijk zijn. Dat gaan we even onderzoeken. En er staat eigenlijk maar 1 boerderij hier. En ja, dat moet het zijn dan. Ja, daar zien we het dus al. Het monument. Nou. Kijk, ik sta hier bij het oorlogsmonument van deze jongens. In de nacht van 1 op 2 maart vlogen deze jongens in een Short Sterling. Dat is een vliegtuig, een bommenwerper uit de Tweede Wereldoorlog. En die zijn dus naar Berlijn gevlogen, zie je hier. En die zijn over deze route zijn ze heen gegaan en deze route terug. Dus je ziet boven de Waddenzee. Ze zijn bij Denemarken zeg maar naar binnen gegaan. Hebben Berlijn gebombardeerd en probeerden weer terug te komen naar Engeland. En ze hebben hun doel gehaald. Maar uiteindelijk hebben ze het niet overleefd. En wat nou zo apart is van deze jongens, is dat er 8 graven zijn. En je ziet er maar 7 op de foto. En dat gaan we eens even uitzoeken. We zitten dus in een of andere route. En dit is dus de toren van Skillard. En je moet je dus voorstellen dat zie je daar aan dat beetje driehoekachtige wat je in de muur ziet. Dat de kerk die hier gestaan heeft, die is afgebroken in 1885 geloof ik. Kijk.
Hier kan je de urnen bij zetten. Maar we gaan zo meteen even naar deze graven. We gaan eerst eventjes naar het torentje zelf. 1661 is het gebouwd. En het is hoofdzakelijk gefinancierd, en dat weet ik dan toevallig van internet, door de meneer die hier ligt. Zijn hele graf ligt aan gort. Maar deze meneer die heeft de kerk gefinancierd die hier is gebouwd. Nou zegt de overlevering ook nog wat anders. Maar dit is Douwe. Even kijken of ik wat kan ontdekken. Nee. Nee, het is bijna niet meer leesbaar. Nou, ik schrijf de tekst er wel onder. Maar hij is wel overleden in 1680. Wat ik hier zie. Anno 1680. Albert. Nee. Nice. Niet te lezen zo op deze manier. Dan moet ik met nat water eroverheen en dan zie ik veel beter de contouren. Kijk de details. Prachtig. Bijzonder hoor hij. Kijk, dat hebben ze afgeroosterd tegen vleermuizen. Zo. Er liggen hier maar weinig graven. Maar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En dat is vreemd, want er stonden maar 7 mensen op de foto. Oké. Nou, van deze jongens kan ik van de meeste foto's vinden. Kijk, hier zie je al een foto van hem. Bijzonder. Kijk, en deze jongens die lieten dus hun leven voor onze vrijheid. En dat is de wireless operator, airgunner, de navigator, armor, Pritchard, Iron, Moos is airgunner, Lamb is de navigator en de bomber, en de airgunner Martin, en dan de piloot Howland, en dan een airman of 1939-45. Ze weten dus niet wie dit is. Oh, kijk, nog een foto. Laat ik eventjes zien. Ja, ik vind het altijd ontzettend bijzonder om zoiets dan te bekijken. Ik zie dat mijn batterij bijna leeg is, dus ik ga zo meteen stoppen. Die staat rood te knipperen. Of in ieder geval staat die flink in het rood. Maar het verhaal over de piloten, dat vertel ik jullie thuis. Want daar ga ik beeldmateriaal bij zoeken. Het zijn nog vrij recente graven, moet ik zeggen. Het is allemaal zo'n 30, 40 jaar, 50 jaar oud. En hier ligt iemand die net is overleden. En, hè? Oh, wacht even. 7 juni 2023. Sibbeltje Terpstra Riemersma is hier overleden. Ze is ouder als mijn moeder geworden. Die is van 1943. En
zij is van 1937. Het is een predikant die in 1980 is overleden. Oké. Nou, het geeft maar aan dat het alleroudste graf, dus echt, dit is het jaar 2000, 2015, 1979. Maar dit is dus echt het oudste graf. En deze man die schijnt dus de kerk ooit voor het grootste deel gefinancierd te hebben. Hij was boer en had waarschijnlijk het vermogen om daarin het grootste deel voor zijn rekening te nemen. Je moet je voorstellen dat kerken werden in een dorp gebouwd door de gemeenschap. Het geld moest uit die gemeenschap komen om zo ver mogelijk te komen. En ze hielpen natuurlijk elkaar bij de bouw. Het is niet zo dat er een of andere aannemer van ver weg werd ingehuurd. Dit is allemaal lokaal werk geweest in die tijd. Dus, maar bijzonder. Wat ook bijzonder is, en dat ga ik je even laten zien, is, als ik nu hier sta, ik ben 1,92 meter. En ze waren niet zo groot in die tijd. En toch woonden hier de grote Friezen. Dat is dan wel weer apart natuurlijk, want de grote Friezen, zo noemden de Romeinen de mensen die uit dit gebied kwamen, ging dus voor deze kerk niet op. Nou, we gaan naar de volgende plek. Ik heb er nog eentje te laten zien. En die heeft heel veel met deze kerk te maken. Er liggen geen oorlogsgraven, maar ik ga er wel even kijken. Tot ziens. Ja, dan pas ben ik vrij.